Denk ik ook, zo klonk het wel in ieder geval. Ja, het klopt wel alsof er wat uit is. Ja. Dat kan ik ook goed tegen. Daar had ik geen rekening mee gehouden dat die kijkt niet naar de zijkant. Het begint zwaar te worden nu. Lekker hè? Ja, je kent het niet hè?